Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de politie waarschuwingsschoten heeft afgevuurd na een bedreigende situatie in Cura Piedra. Het gebeurde vannacht iets na 2:30. Het was nog wel een bijzondere situatie, want de politie ging naar Calle Aquamarine omdat een auto daar verdachte manoeuvres uitvoerde op een terrein buiten de school. Bij aankomst begon de patrouille van de politie onmiddellijk een onderzoek naar de auto. Terwijl de agenten de bestuurder controleerden, kwam plotseling een andere auto met hoge snelheid aanrijden en botste tegen het voertuig waarmee de politie bezig was. Dit leidde ertoe dat zowel de bestuurder als de agent gewond raakten. De bestuurder die het ongeval veroorzaakte stapte vervolgens uit en liep naar de kofferbak van zijn auto met de bedoeling er iets uit te halen. Daardoor voelde de politie zich bedreigd en loste direct waarschuwingsschoten om verdere acties van de persoon te voorkomen. Uiteindelijk zijn beide bestuurders aangehouden. Er was veel sprake van materiële schade, maar wat precies de oorzaak was van het incident, dat is nog niet duidelijk. Beide personen zijn overgebracht naar het politiebureau. De rust bij PNP is teruggekeerd. Tenminste, dat zegt de partij zelf. De afgelopen weken hebben we veel nieuws gehad over leden van de Groene Partij die ontevreden waren over een vergadering die niet doorging omdat er onvoldoende quorum was. Over leden die niet eens zouden zijn met de voorzitter. Over een langlopende procedure om de leider van de PNP te vervangen. Maar de partij zelf laat nu weten dat, na lange tijd, er weer een algemene vergadering is geweest. En dat was een goed bezochte bijeenkomst met vastberaden leden die willen zien dat de partij blijft groeien en nog groter wordt. Het is in die zin volgens de PNP een goede beurt geweest om die algemene vergadering te organiseren. Maar wij zullen de komende tijd in de gaten houden hoe het verder gaat met de partij. Volgens eigen zeggen gaat het heel goed. Jette heeft aandacht voor de centrale bank tijdens bezoek. De Nederlandse minister-president Rob Jetten, die bezig is aan een rondreis langs de 6 Caribische eilanden van het Koninkrijk, heeft tijdens het bezoek onder meer aandacht voor financiële stabiliteit in de regio en de centrale bank. En het feit dat Jetten op Sint Maarten overleg voerde over de centrale bank wijst daar ook op. Dus problematiek binnen de Monetaire Unie en de minister-president van Curaçao heeft al eerder laten weten dat er een impasse bestaat tussen Curaçao en Sint Maarten over de benoeming van leden van de Raad van Commissarissen van de Centrale Bank. Maar de minister-president wil dit ook bespreken en dat heeft hij dus gedaan op Sint Maarten en dat zal hij naar alle waarschijnlijkheid ook doen als hij op Curaçao is. Het is een belangrijk instituut binnen het Koninkrijk, de Monetaire Unie tussen Curaçao en Sint Maarten met de centrale bank daarbovenop. En de minister-president wil dat dat zo goed mogelijk en met zo min mogelijk problemen verder gaat. Zoals gezegd heeft Jette al een bezoek gebracht aan Saba, Statia, Sint Maarten en is hij nu op Bonaire. Daarna vertrekt hij naar Aruba en donderdag geeft hij een persconferentie hier op Curaçao. Kees Jansma opgestapt als perschef. Het is een soap bij de FFK. Om het even kort samen te vatten. Vorige week werd bekend dat de spelersgroep zou hebben gevraagd om het terugkeer van Dick Advocaat. De bond FFK liet toen weten daar niet aan te willen denken. Maandagochtend werd bekend dat Fred Rutte opstapt en naar alle waarschijnlijkheid Dick Advocaat terugkeert als bondscoach. Kees Jansma, de perschef die in 2024 met Advocaat hier naar Curaçao kwam om perschef van de selectie te worden, vindt de situatie onacceptabel en onrechtvaardig voor Fred Rutte en stapt op. Rutte zelf heeft gezegd: er mag geen klimaat heersen dat gezonde professionele relaties schaadt, zowel tussen spelers als binnen de staf. Daarom is het verstandig om een stap terug te doen. Bovendien dringt de tijd en moet Curaçao vooruit. Ik betreur hoe de situatie is gelopen, maar ik wens iedereen veel succes. Vanochtend vindt er ook een persconferentie plaats van de FFK met laatste nieuws hierover. Sinusta gaat minister benaderen. De vakbond voor taxichauffeurs, Sinusta, heeft een brief gestuurd naar minister van Economische Ontwikkeling Roderick Middelhoff om overleg te voeren over enkele belangrijke punten.
Eerste punt betreft de stijging van de brandstofprijzen. Daarnaast wil de bond ook afspraken maken over de publicatie van nieuwe vaste tarieven voor taxiritten. Dat heeft de voorzitter van Sinusta, Philonailis Nai Ercilia, gezegd in de podcast Tresor Cugino. De situatie is erg moeilijk geworden voor ons. Diesel is sterk in prijs gestegen, erg duur geworden en die stijging raakt de taxichauffeurs hard. En daarom willen ze met de minister om tafel zitten. Grote prijsverschillen tussen supermarkten, dat komt naar voren uit een onderzoek van de Fondation Pas Consumidor, de consumentenvereniging. Die heeft 124 producten op een rij gezet. Het gaat daarbij onder meer om vlees, gevogelte, fruit, groenten. En die gecontroleerd bij 15 verschillende supermarkten op Curaçao. Nou, dat zijn de grote supermarkten en de supermarkt met de meeste producten tegen de beste prijs. Uit het vooraf samengestelde boodschappenpakket bleek Bombini te zijn, aldus de Consumentenbond. Op de tweede plaats kwamen Mangusa Rio en Mangusa Hypermarket. Centrum Piscadera en Centrum Mahai eindigden op de derde plaats. Opvallend is de enorme prijsverschillen. Zo is er gekeken naar broodmeel. En dat is bij de ene supermarkt 20 gulden, 65. En dan hebben we het over Gold Medal, all-purpose broodmeel. Maar bij Boulevard is het 12 gulden duurder. Dus, zegt de Consumentenbond, kijk en let goed op hoe je je geld besteedt, want de prijsverschillen zijn groot. Vrachtwagen omgevallen bij Biesheuvel, dat is gisteren gebeurd. Er was een vrachtwagen aan het rijden bij de rotonde ter hoogte van Biesheuvel. Maar uiteindelijk is die omgekanteld en daardoor viel al het vervoerde spul in de vrachtwagen op de weg. En dat was allemaal gestort puin. En dat leverde natuurlijk heel veel commotie op, want de auto's konden er niet meer langs rijden. De politie moest helpen, maar dat zag er erg ernstig uit. Uiteindelijk is er geen informatie gekomen, of ja, er is wel informatie gekomen over de chauffeur. Die liep lichte verwondingen op en ambulancemedewerkers adviseerden hem zijn huisarts te bezoeken. Maar daarnaast moest natuurlijk al het gestorte puin opgeruimd worden. Dat is inmiddels gedaan. Wij hebben veel nieuws besproken en gaan nu even naar een korte break. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Bonaire, want daar vindt een militaire training plaats van de Caribische militaire eenheden, de CARMIL van de Koninklijke Marine. De training duurt tot en met 21 mei en staat in het teken van operationele gereedheid, terreinverkenning en samenwerking met lokale partners. Tijdens de training oefenen militairen in verschillende scenario's die bijdragen aan hun inzetbaarheid binnen het Caribisch gebied. Bewoners van Bonaire wordt gevraagd rekening te houden met deze oefeningen en aanwijzingen op locatie te volgen. Meer nieuws op Bonaire. Jongeren hebben gewerkt aan digitale weerbaarheid, een belangrijk onderwerp. Jongeren op Bonaire hebben de afgelopen 6 maanden deelgenomen aan het project Digital Awareness Academy. Het is voor jongeren tussen de 12 en de 17 en richtte zich op veilig, bewust en verantwoord gebruik van sociale media en digitale technologie. Er waren interactieve lessen en workshops en daar leerden de deelnemers omgaan met risico's online, met cyberbullying, privacy en gezond schermgebruik. Het is een mooi project, werd uitgevoerd door Bytes BV en uiteindelijk hebben de jongeren deze geslaagd afgerond en zijn ze meer bewust van alle gevaren die er helaas zijn online.
Dan hebben we een interview gehad met Cares Issings. Zij staat eind van deze maand op 29 mei en 30 mei in het auditorium van de Centrale Bank samen met Popchi Soli. En het gaat over die diva pa divinidad. Ik moet het goed zeggen. En daarbij komen vragen aan de orde over hoe we de krachten kunnen bundelen in plaats van ze te meten. We vroegen Cares wat het precies inhoudt. Ten eerste, als we het hebben over de vrouwelijke kracht, dan is het belangrijk om daarbij stil te staan. Heel veel mensen zullen dan denken van, oh, dan is het voor vrouwen. Nee, het is ook voor mannen. Want de vrouwelijke kracht, we hebben het vaak over Tata Dios, maar we hebben het over Mama Terra. En Mama Terra, dat is de voedende kracht. Ja. En daar gaat het om, hoe kun je jezelf voeden. En wanneer je jezelf voedt, dan heb je genoeg om iedereen om je heen ook te voeden. U brengt het nu als iets moois, maar het is ook iets om te lachen, neem ik aan, het seminar. Ja, het is... Het kan ook niet anders. Nee. We maken ook een hulde aan mijn moeder, Nidia Ecurie. Ja. Die zou dit jaar 100 jaar zijn geworden. En als er geen humor in zit, dan kunnen we het niet over Nidia hebben. Nee. En sowieso heb ik als haar dochter altijd ook mijn eigen one-woman shows gegeven. Met alle typetjes die er dan bij komen kijken. En ja, wat Nidia altijd deed, was mensen een spiegel voorhouden. Met die sketches, met die typetjes. Zodat je jezelf een beetje erin herkent en misschien toch wat mooier wil zijn dan wat je voor wordt gehouden. En we zien het al op de achtergrond. Het is een bijeenkomst Cares Issings en Popchi Soli. Jullie werken samen tijdens deze bijeenkomst. Ja, Popchi Soli, daar ben ik helemaal verliefd op geworden. Dat was met de Kinderboekenweek. Toen had de bibliotheek me gevraagd om een presentatie te geven, dus met kinderen bezig te zijn. Het was een eind van de vakantieperiode. Ja. En na mij kwam iemand anders en ik ging al weg. En toen hoorde ik haar beginnen, dat is Popchi Soli. En toen ben ik gewoon een half uur gaan zitten. Ik heb me echt dubbel gelachen met hoe dat zij de kinderen entertaint, terwijl ze opvoedt. Dus dat is echt heel erg mooi. En ze doet het met kinderen, maar deze keer doet ze het met volwassenen. Met de vraag van, wil je weer met de onschuld van het kind naar het leven kijken en dat mooie dan weer oproepen. Maar beide, ook Popchi, vol met energie. Cares ook vol met energie als jullie daar gaan staan. Het is dus explosief. Het wordt een explosieve avond dus. Ja. 29 mei en op 30 mei. Mensen kunnen tickets halen bij Ticketpoint Zeelandia of ze kunnen een WhatsApp-nummer sturen naar 5201746. Dat ben ik. Maar er is één opmerking die we daar nog over Ja, moeten maken. dat kaartje, dat kunnen ze bij mij bestellen. Dat nummer wat daar staat, dat is mijn nummer. En als je kaartjes wil, dan moet je me appen. Dan gaan we in gesprek en dan kan je via mij je kaartje kopen. Ja. Maar het belangrijke is, als je bij ticket sales koopt, dat komt zo direct op het scherm neem ik aan. Dan staat er hier je naam en je ID-nummer. Dat moet je dan invullen en naar mij toe appen, zodat ik je op de lijst kan zetten van mensen die dus mee gaan doen. En anders kom je de auditorium van de Centrale Bank niet in. Activabo kaartje. Zeg het duidelijk. En ik hoop dat heel veel mensen zullen komen. In ieder geval heel veel succes met de twee avonden. Bedankt. Het wordt zeker iets heel bijzonders. Ja, het wordt zeker iets moois. Het wordt mooi en het wordt lachen. Goed zo. Maar Succes. dankie. En dan gaan we nog naar internationaal nieuws. Want in Brazilië heeft president Lula een wet ondertekend die de nationale herdenkingsdag voor de slachtoffers van COVID instelt. En die dag wordt gekozen op 12 maart. En die dag is speciaal omdat in 2020 het eerste overlijden door de ziekte in Brazilië werd geregistreerd. Daarna is Brazilië heel zwaar getroffen. Meer dan 700.000 sterfgevallen in Brazilië. Het ene hoogste aantal in de wereld. En president Lula wil daar gaan herdenken. Het gaat om een idee dat is ingediend door een parlementslid en dat nu getekend is om een nationale herdenkingsdag te creëren. Het heeft alleen zin iets te creëren om het verleden te herinneren als we ook duidelijk kunnen benoemen wie verantwoordelijk is. Wanneer we op een dag kiezen om iets te herdenken, moeten we ook de namen noemen van de mensen die eraan hebben deelgenomen. Want in de politiek geldt, als iets niet voortdurend wordt herinnerd, raakt het in vergetelheid. En president Lula is blij met het project van de parlementariërs en is trots dat Brazilië nu een nationale herdenkingsdag heeft voor de vele slachtoffers. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Allerbeste, tot ziens.